Yveske is nodennamen. En eerst wie dat Stichting Balwerk Dokkum. Ja, klopt. Ja, klopt. Ja. Vanwaar die veroring van de namen? Nou, eerst, je hebt nu inderdaad Stichting Welzijn het Balwerk. En dat slaat natuurlijk heel erg op de balwerken in Dokkum. Maar we binnen eigenlijk voor heel Noord-Eerst-Friesland en Dantemendeel. Dus we woont wat breder loeken en een namen kiezen. Ja, hartstikke. Ja. En hoe ben je bij Yveske gekomen dan? Dat hebben we samen met een aantal vrijwilligers. Maar wat medewerkers hebben dat eigenlijk betocht. En hier we meerdere namen komen we uit kiezen. En dat is adviseerd door een communicatiebureau. En toen kwam zij op Yveske, want dat stiet voor veerkracht. Aha. En toen hebben we eigenlijk binnen Machine al in gesprek gaan en ben we uit Yveske gekomen. Mooi. Want dat komt ik heel persoonlijk oer van als had je mooi iemand praten. Precies, ja. Yveske, ja, mooi. Ja, dus dat weer de gedachte erachter. Ja, snap ik, leuk. En voor waar is Yveske? Wat doet Yveske precies en van waar? Ja, nou, we zijn een welzijnsorganisatie en wij binnen er voor alle mensen in Noord-Eerst-Friesland en Dantemendeel om ze te ondersteunen op het gebied van welzijn. En dat doen we toch in gesprek tegen met de inwoners, maar ik toch middel van verschillende activiteiten en diensten. En daarbij worden we toch heel soort vrijwilligers ondersteund. En zo hebben we eigenlijk een paar doelgroepen. Alle inwoners dus, maar ik focussen we op vrijwilligers en op mantelzorgers en op jongeren. Ja, dus verskaat om werk. Ja, heel breed. Ja. En je werk je dus met betellenkrachten. Ja. Ja, en je zie je nou ook vrijwilligers. Ja, en we hebben dus ik al een heel soort vrijwilligers vanuit verschillende activiteiten en diensten. Er zijn al een paar honderd aansluiten bij Yveske. Per 100? Ja, zeker. Ja, dus eigenlijk een heel soort activiteiten die in de omjouwing binnen, die worden dan ondersteund door Yveske. En is daar een voorbeeld van, ja? ANWB Automaatje, wie van de week ik in het Nijs. Oh. En we hebben buurtbemiddeling, formulierenbrigade, seniorenvoorlichting, maatjes. We hebben nog volle meer. Ja, nou, dat had ik even Nijs op een site vanzelf. Weet ik zeg, ik kijk van die buurtbemiddelaars. Mm-hmm. Je ziet je dus vrijwilligers, ik over dadelijk nog even verder hoe ga. Maar bijvoorbeeld zo'n buurtbemiddelaar, nou, dat ben best wel een pittige als vrijwilliger. Ja. Is dat zo doen? Of bieden je met opleiding doen? Ik weet het net 100%, want meestal we hebben een speciaal team vrijwillige inzet die daar echt in specialiseerd is en alles van wit. Maar zij worden wel ondersteund, ik maar de juiste kennis daarvan, dat ze daar wel cursussen en zo van krijgen. Maar ik weet net precies hoe dat al je zit. Nee, precies. Nee. Kun je wel eens wel vertellen van wat voor vrijwilligers had je een ziekje? Ja, nou ben ik hier specifiek voor vrijwilligers voor een redactie. Want wij willen graag verhalen vertellen voor de inwoners, terug de inwoners. Zodat meer mensen weten wat wij op het gebied van welzijn van mensen betekenen kennen. En wat mensen zelf voor elkaar kennen betekenen op het gebied van welzijn. Mm-hmm. En we binnen zelf ook al een beetje beginnen met leuke artikelen schrijven. Waarin vrijwilligers vertellen wat hun motivatie is achter het vrijwilligerswerk. Waarom dat ze dat toch, wat zij belangrijk vinden in dat zij iets bijdragen. En wij willen meer van dat soort verhalen vertellen. Omdat wij belangrijk vinden dat ze ikjaard worden. Maar dat wij te kennen van wat kennen wij waar kennen wij mensen bij ondersteunen op het gebied van welzijn. En wat betekent welzijn eigenlijk? Ja, want hoe kunnen we mensen bij hem komen? Hey, stel, je ziet het buurtbemiddeling of andere dingen. Hoe kunnen ze hem vinden? Nou, we hebben dus een website. Wij zijn yveske.nl en daar staat eigenlijk al onze informatie op. Maar wij zitten in Sionsberg in Dokkum. Dus mensen kennen gewoon binnenrennen. En we hebben receptie. Dus we binnen dan elke werkdag van 9 tot 12 binnen we dan bereikbaar. Dus mensen kennen gewoon bellen en informatie vregen. Oké. Ja. En was nog wat meer vertellen over de vrijwilligers in je muziekje? Of zei ze jawel. Ja? Dat is wel even een keer dan natuurlijk. Ja, want wij binnen nou dus een redactie aan het oprichten waarbij we dan die artikelen plaatsen. En daarbij hebben we dan 2 nieuwsbrieven, eigenlijk 3 nieuwsbrieven voor mantelzorgers, voor vrijwilligers en voor ketenpartners.
En vanuit, we hebben bijvoorbeeld al een nieuwsbrief van mantelzorg. Die willen we graag nog wat beter deel zetten. En daarbij willen we eigenlijk meer die verhalen vertellen. En dat willen we vanuit de vrijwilligers doen. Dus die nieuwsbrieven bindt dan van mantelzorg en van vrijwilligers. Maar die plaatsen we gewoon op onze website. En die artikelen willen we naar de media sturen. Zoals hier bij RTV NOF. Zodat ik daadwerkelijk alle inwoners hier te zien krijgen kennen wat welzijn eigenlijk is. En waarvoor mensen terecht kennen bij onze organisatie. Maar ik hoe ze elkaar kunnen ondersteunen. Ja, wat is daar een voorbeeld van nemen? Dat zij zo'n elkaar ondersteunen waarin? Bijvoorbeeld als er een vrijwilliger is vanuit buurtbemiddeling. Het voorbeeld als het correct neemt dus van als iemand vertelt van waarom had hij dat vrijwilligerswerk docht. En hoe die daarmee de mensen ondersteunt. En ja, wat motiveert het eigenlijk van waarom doe je dit? Ja. En daar, achter elk mens zit wel een heel mooi verhaal vaak. En als je verhaal vertelt, dan komt het volle mooier en duidelijker oer. En dan wil je rekken in plaats van dat je een lijstje zegt, maar deze functie is er beschikbaar. Want vaak weten mensen niet eerst van wat had het in. Nee, en wij maken het gewoon voldaan. Ja. Nee, dus dat is inderdaad wel... en ik van, wat vind je belangrijk in je eigen omjouwing? En dat je echt je eigen verhaal erbij beloeken. Ja. Ja. En nu gaat het nou specifiek over de redactie. En dat je hem daar vrijwilligers van vinden willen. Ja. Ben er nog meer? Er binnen een hartstikke soort. Want wij hebben dan een vrijwilligerscentrale. Ivkesvrijwilligerscentrale.nl heet dat. En daar staan een heel soort vrijwillige vacatures op. Ja. Ik een peer van Ivkes zelf dus. Maar ik van orenorganisaties. Dus... er binnen altijd een genoeg plakjes waar mensen terug te kennen van vrijwilligerswerk. Ja. Misschien kun je nog één keer nemen, want we zijn aan het einde van dit interview. Kun je nog even nemen hoe mensen dit vinden kennen? Mensen kennen dit vinden op wijzijnivke.nl en op ivkesvrijwilligerscentrale.nl. En dan, wij zijn specifiek op zoek naar vacatures voor een redactie, zoals bijvoorbeeld een schreeuwer of een beeldmaker. Maar er ben ik nog orenvacatures op ivkesvrijwilligerscentrale.nl. Ja, dus bij deze mensen gaan naar de site van Ivke. Ja. Tjitske, heel hartelijk bedankt dat je komen wordt in de studio. Ja, je bent bedankt. Ja. En nog een noffelijke PS'ke. Ja, hetzelfde.